Joete rustdij, wat betekent dat voor je? Nou ja, wat we het zei, rust. Even poetsen, even misschien nog een teambaltje ontrapie. En dan wat andere teams helpen met wat materiële skeren. En dat is voor u rust. Wat is jullie achterstand? Die is inmiddels al bijna 3 kwartier. En we hebben er nu de echte draagvleugels onder gezet. En we hopen daarmee echt heel veel harder te gaan. We weten dat het kan. Maar daar hebben we nog wel eventjes wat tijd voor nodig om dat helemaal goed af te stellen. Nou, denken de TU'ers van die 44 minuten, die hellen wij nog wel in. Wat ik sto dan? Ja, het is een ambitieus plan. Dus we zullen zien. Ja, ik hoor iemand. De power is er absoluut bij ons allemaal. En wij weten allemaal dat het erin zit. Dus daar werken we nu met z'n allen ook keihard aan. Op de rustdag lekker varen. En kijken wat, Hoe fanatiek is dat? Dat is redelijk fanatiek. Vanochtend weer zo vroeg naast je bed, terwijl het al de hele week eigenlijk weinig slapen is. Ja, iedereen heeft het ervoor over. Dus, En hoe voelt het dat eigenlijk bijna iedere deelnemer denkt, nou gelukkig, TU Delft is een keertje niet als eerste? Ja, dat is niet helemaal leuk. Maar aan de andere kant denk ik ook, ik gun het iedereen. Want iedereen heeft er een jaar aan gewerkt, net als wij. En iedereen die heeft tegenslagen gehad. En het is ook leuk als het een keer wat spannender wordt natuurlijk. Want ja, elke keer met 3 uur voorsprong winnen is misschien niet helemaal hoe het spelletje eigenlijk in elkaar hoort te zitten. En ik denk dat we vinden het juist leuk dat er ook nu andere teams laten zien wat ze in huis hebben. En dat maakt het voor ons ook weer een extra uitdaging. Dus ik kan best nog een plakje vooruit komen. En het hing er van wat Joert dus een test met draagvleugels komt wat het uitwang gaat. Maar goed, ze zitten een stukje achter ons. Dus dat zou 4 komende etappes, dan konden wij wel aardig op kunnen presteren. Dus ja, maar het moest je dat bloot spannend. Ja, we hopen dat het tij nu een keer gaat keren. We hebben enkele mascottes aan de boot bevestigd en we hopen dat we nou er tegenaan kunnen. Bij de racedag in Balzert is het druk in het paddock. Er wordt on een soort boot het werk om de skeer te repareren. Zeg bij de boot van het Marno College uit Balzert zelfs. Werd ze alle dagen bij wat oors op de boot smarren. Boudewijn, ben je nou zo'n beetje chef glassex worden? Nou, het is kind van wel, ja, want ja, we hebben al van oren meesgejaard. Het AOC-team, de Green Sinnefretter, die dachten dat het een professioneel team was die glassex hier is, maar dus die dachten, ja, dat wij ik maar. Dus ja, is dat handig. Wat is hier het probleem? Nou, gisteren hadden we wat waterschade door het Slotermeer. En nou, dat moet er even uit en weer even repareren. Een paar rollen ducttape erop loslaten. En dan hopen we dat we het gaan redden de volgende tochten. We hebben nog een kleine wat viezigheid in de schroef. We hebben nog een plastic zak in de schroef gehad. Een klein stukje maar nou ja, ik hoop dat we er weinig van hebben kunnen merken. Maar kijken of het morgen in één keer beter gaat, dan weten we dat het dus de plastic zak was. Eén dag hebben we uienzelf gewoon, 2 dagen glassex. Ja, het wordt hartstikke wel tijd van wat oors, denk ik. Ja, inderdaad. De glassex het goed geholpen, denk ik. Maar ja, om het even wat uit te proberen, hebben we nou autowas gekocht. Beschermende wax met een langdurige glans. Dus het net goed komt. Net al in Balzert wordt werken. In Bolk in de loods van Andela leidt haar een vleugeldraagboot met een soort skeer.
Ja, dat is het maar het corpusdelict is waar de ellende mee begonnen is. Ja, precies ja. Dus we proberen het weer even zodanig dat het functioneel is en dat we verder kennen. Nou, we hebben al eventjes een as gedraaid. Nou, en dan lassen we er een plaat om. En er moet nog een plaatje bovenop. Nou, en nog een paar schroeven in en dan moet het weer werken. Wat gaat er nou juist de krek mis op Sleddermaar? Nou, het probleem op het Sleddermaar is eigenlijk dat wij varen normaal met 2000 watt varen we met 30 kilometer. Maar op het Sleddermaar weer een hele hege golven en een behoorlijk shinwien. Daarom varen we dus met 2000 watt maar 16 kilometer. Dus dat betekent eigenlijk dat je in de heegste versnelling in de berg oprijden. Nou, en dat we even iets te volle voor ons motortje. Wat eigenlijk bedoeld is om volle meer toeren te maken. Die kwam te weinig op toeren, wordt te warm en toen is hij dus binnen magneten loslitten. En is de motor beschadigd raken. En daardoor is de controller, die moest een grote stroomlever, die is verbrand. En dat had als gevolg gewoon dat de accu ook een tikhond had en daar raakte de accu ook in de brand. Voor het eindklassement doggen ze eigenlijk net meer mee. Maar ze gaan nog wel een week. Misschien dat we nog een succes in een bepaalde etappe kunnen helden. Nou? Voor de dijprijs. Ja, de dijprijs. Nou. Dus de eerste etappe zal het moeilijk worden, want dan hebben we te maken met een tijdstraf omdat we de accu vervangen hebben. Maar daarna doen we mooi voor de dijprijs. Dan gaat het weer vliegend. Ja, dan gaan we weer vliegen. Nou? Zoals je ziet hebben we een heel mooi zwembad opgezet met een mooi laagje water erin. Hier zullen vanmiddag hier middelbare scholen en basisscholen zullen hier de strijd aangaan met elkaar met een mini-zinnenboot. Ik heb een bootje gekocht in een Bjatskootwinkel en daar heb ik het motorje in gebouwd en de zonnepaneeltjes opzet. En ik bad even testen natuurlijk. En hij deed prima, maar laat je zelf hem over aan de praat krijgen. Wat vind je nou leuk hoor? Een mooie cijfer. Daar liep ik het eerlijk zijn voor. Maar ik vind het wel heel leuk om even mee bezig te zijn. Ja? En wat verwacht van de race? Nou, ik denk net dat ik een kans maak dat ik door de bootjes is, joh. Maar een originaliteitsprijs van mijn boot zou ik wel leuk vinden natuurlijk. 3, 2, 1, 0, start! Ja, daar gaat hij. Niet zo snel! Loopt er maar naar. Even voor de duidelijkheid, was het nou boterman? 3, 2, 1, start! Nou, als achteruit als vader, komt hij er dan wel? Ja, dit is Frans het verkeerd om, maar hinder niks. Als hij achteruit komt, is het ook goed. Achteruit wel beter, Ellen? Ja, zeker. Nou, weten we dat voor de volgende race? Wel een revolutionair ontwerp, hè? Inderdaad. Nou, dan moeten die originaliteitsprijs zeker gaan winnen. Achteruitvarend ook nog. Nou, wat voor cijfer krijgt Ellen? Ellen die krijgt een 8. Een 8? Ja, ja.